Proloog. Alpe d'Huez 2015, de eerste klim. Ik zal langzaamaan vertellen wat ik heb meegemaakt gisteren. Woensdagavond ben ik zo rond 7:30 naar bed gegaan. Het was natuurlijk lastig om in slaap te komen met al dat licht. Toch gerust, om 10:30 komen er ineens nieuwe gasten. Dus even herrie in de tent. Dan ben ik toch nog even in slaap gevallen. En om 1:30 gaat netjes mijn wekkertje. Kijk nu uit, schatje. Neem me niet mee. Als ik hier zit, denk ik dat het een nieuwe dag wordt. Snel een wasje, aankleden en ontbijten. Dan mijn nachtelijke tocht de berg af. Het is gelukkig droog, omdat er gesproken is over kou, toch warm aangekleed. Echter, het voelt warm aan. Ga mijn liedje halen, totdat ik niet verder kan. Ik moet blijven rondzwerven om mijn liedje te zingen. Ik kom om 2:30 aan in Bourg-d'Oisans. De organisatie is aan het opstarten. Ik ben de eerste deelnemer. Dan na een paar keer terug te zijn gelopen naar de auto en wat uitgetrokken te hebben, loopt het langzaam vol. Ik heb alleen nog mijn broekje en mijn hemdje aan, warm zat. Ze zeggen dat het bovenop kouder wordt. Ach, ik doe gewoon dit en gewoon doorlopen. Nog wat gedoe met de autosleutel, maar ik krijg een heldere ingeving. Ik heb 2 lampjes. Daar kan ik hem aan vastbinden, zegt Renate Tuin, die met een gebroken arm bij mij op het bankje zit. Wat voel je als je me vasthoudt? Kom vanavond met je knuffelen. Je voelt je zo veilig. Luister, kind, zie je niet dat er een remedie is? Waar dan ook om je weg te krijgen, voelt zo goed. Denk dat het een nieuwe dag wordt. Om 4:15 is de start. Ik sta op de foto, maar je ziet mij niet. Ik sta naast Patrick en Marianne, de linkerlopers. Er staat een meisje voor, een soort startcommissaris. Dan wordt er afgeteld. We mogen vertrekken. Ik loop heel even met Patrick en Marianne mee. Maar ik voel me sterk, dus ga wat versnellen. Ondanks dat ik niet veel mensen voor me heb, haal ik toch nog wat lopers in. Een aantal zijn al terug naar wandeltempo. En dan zijn we nog niet eens bij bocht 21. Ik voel me sterk en weet wat er komen gaat. Ga mijn liedje halen, totdat ik niet kan doorgaan. Blijf rondzwerven. Ik moet mijn liedje zingen. Bij bocht 16 kan ik gewoon doorlopen. Maar kies toch om water te vragen. Het staat nog niet klaar. Nom de Dieu. Toch nog snel opgelost. Een paar hapjes banaan. De rest gooi ik weg. Dan is het een hele klim tot bocht 9. En vervolgens bocht 7. Mijn linker lampje valt uit. Echter, het wordt licht op de berg. Ondanks dat ik me op het lopen aan het concentreren ben, geniet ik van de mooie omgeving. Eigenlijk ben je vanaf bocht 7 snel bij bocht 3. Dan krijg je het nog even moeilijk. Wat voel je als je me vasthoudt? Ik wil vanavond met je knuffelen. Je voelt je zo veilig. Luister, kind, zie je niet dat er een remedie is? Waar dan ook is er een weg. Voelt zo goed, denk dat het een nieuwe dag wordt. Dit weet je alleen wanneer je het gezien hebt. En dan moet je na bocht 1 nog flink stijgen. De euforie is onderweg. Zodra je het dorp boven op de Alp binnenloopt, je weet dat je er nog niet bent. Dan draai je de bocht om en zie je het witte, moderne kerkje met daarachter Palais de Sport. Ga mijn liedje halen, totdat ik niet kan doorgaan. Ik moet blijven rondzwerven, ik moet mijn liedje zingen. We zijn met een groepje lopers bij elkaar en we gaan samen over de finish. Zodra je die bocht omgaat en het kerkje ziet, krijg je een brok in je keel en natte ogen. Ik ben er! We zijn er! Ik ga mijn liedje zingen, ja? En het zal niet lang duren. Ik ga mijn liedje zingen. Er staat al veel publiek langs de kant. En het publiek is niet te houden. Dit is mijn eerste. En ik weet niet hoeveel er volgen. Ik vind het heel spijtig dat mijn zus er nog niet is. Ik had gewild dat zij het had gezien. Zing je niet mee? Ik wil dat je het zingt.
Zing het mee. Voorlopig, maar even rusten en wachten op mijn supporters Lisa en Karin. Zij moeten met de lift. Later hoor ik dat ik 1,55 heb gelopen. Dat is 5 minuten onder mijn streeftijd. Ja, leuk. Maar ja, lekker belangrijk. Mijn zus die was er gewoon nog niet. Nou, er moet nog iets gebeuren. En ik denk dat ik al weet wat. Zing je niet mee? Ik wil dat je het zingt. Zing het. Zing het. Zing het. Zing het met mij.